We staan bij de Sint-Servaasfontein en volgens mij heeft hij niet altijd hier gestaan. Ook op de binnenplaats bij Sint-Servaas is een mooie fontein te zien. En we zijn toch wel benieuwd naar de achtergrond van beide fonteinen. Ja, deze fontein is ook weer een werk van Charles Vos. Stond vanaf 1932 op de Vriethof. En op de Vriethof heeft namelijk vanaf de middeleeuwen altijd een put van Sint-Servaas gestanden. En het water uit die put wordt gebruikt voor geneeskrachtige middelen wie jicht en podagra. En de fontein is 15 jaar geleden op deze plek gekomen bij het Keizer Karelplein. Maar feitelijk hoort er eigenlijk op het Vriethof te staan. En de oorspronkelijke fontein die in het begin van de 17e eeuw op de Vriethof heeft gestanden, die staat nu op de binnenplaats van de Sint-Servaas in de Pandhof. En die fontein die toen is aangelegd, die wordt gevoed met water uit Biesland. In Biesland zit ook een bron van Sint-Servaas. En dat water hebben ze via houten piepleidingen hebben ze dat naar de Vriethof toegeleid. Maar er stond eigenlijk te weinig druk op die leidingen. En toen hebben ze dus de hele fontein verdiep aangelegd in een soort put, koil, met trappen. En toen kwam er een heel klein pieseltje water uit. Eigenlijk niet wat ze zou verwachten bij een echte fontein. Die fontein op de Vriethof die is aangelegd met hulp van Luikse ingenieurs die bekend waren wie ze druk moesten zetten op leidingen. En ze hebben nog eens geprobeerd om bij de Bouillonstraat om daar een soort drukvat aan te leggen. Maar ook dat hielp niet. Uiteindelijk is in de 18e eeuw de fontein opgeruimd. Heeft toen een tijd lang op het depot van de gemeentewerken gelegen. Maar 15 jaar geleden hebben ze die fontein overgeplaatst naar de Pandhof van de Sint-Servaas. Nu zien we op de bak van de fontein zien we een aantal figuren. Wat stellen die eigenlijk voor? Aan de ene kant is dus Sint-Petrus die de sleutel overreikt aan Sint-Servaas. Sint-Petrus wordt altijd afgebeeld met 2 sleutelen en één daarvan heeft er aan Sint-Servaas gegeven, waarmee Sint-Servaas ook de poort van de hemel kon openen. En dan is er ook een voorstelling van het dragen van de noodkist. En we zien ook een afbeelding dat Sint-Servaas zijn bisschopsstaf krijgt aangereikt door een engel.